Dames en heren, jongens en meisjes, welkom aan boord van onze Boeing 747-206. We gaan naar de Engine Ignition System Switches. Dit zijn de schakelaars waarmee men de motoren opstart. In totaal zitten er 8 stuks, terwijl het vliegtuig maar 4 motoren heeft. Dat komt omdat men keuze heeft uit 2 startsystemen, namelijk systeem 1 en systeem 2. Elke schakelaar heeft 2 standen. Eentje om normaal op de grond te kunnen starten en een andere stand om in de lucht te starten. Mocht 1 motor uitkomen te vallen tijdens het vliegen, dan gebruikt men de flight start. Op het moment dat je deze schakelaar activeert, dan laat hij door middel van pneumatische druk de grote zichtbare rotor voorop in de motor draaien. Daarna, bij een bepaald percentage omwentelingen, opent men de corresponderende brandstofschakelaar, een van de fuel switches, die dan brandstof in de turbine laat stromen en hiermee is de motor gestart. INS controllers. Dit is een van de 3 INS controllers en deze dienen om de 3 traagheidsnavigatiesystemen op nauwkeurigheid te regelen. Alternate Gear Extension Switch. Indien een van de 5 hydraulische landinggestellen door een of ander probleem niet naar buiten wil, kan men door middel van een van deze schakelaars het toch naar buiten krijgen via een elektrisch systeem, waarna ze middels hun eigen gewicht naar buiten komen vallen. HF radio's. Dit zijn korte golfzenders waarmee gecommuniceerd wordt boven grote oceanen, zoals bijvoorbeeld de Atlantis en de Indische Oceaan, waar men geen bereik heeft met de normale VHF communicatieapparatuur. Wheel well fire. 3 brandalarmwaarschuwingen. 1 voor de ruimte waarin de wielen rusten, 1 voor de onderste vrachtruimtes en 1 voor de Auxiliary Power Unit, de APU. Standby Ignition System. Behalve een normale stand heeft hij nog 2 standen. Deze gebruikt men onder andere in het geval een motor uitvalt. Hiermee kan men 1 of meerdere motoren opnieuw in de lucht starten. Cockpit Voice Recorder. De Cockpit Voice Recorder neemt continu alle geluiden van de laatste 30 minuten in de cockpit op. Dus niet alleen wat de bemanning allemaal gesproken heeft, maar ook geluiden van elektronische waarschuwingen, geluiden van het aan- of uitzetten van schakelaars, knopjes enzovoort. Wat u hier ziet is alleen maar het controlepaneel, want de recorder zelf zit beneden, helemaal achter in de vrachtruimte. Naast de voice recorder zit er ook een vluchtdata recorder, die 50 uur lang minimaal 14 vluchtparameters opneemt. Emergency lights. Mocht ooit de vliegtuigstroom helemaal uitvallen, dan activeert dit systeem een dubbel lange rij lichten met een pijltje op het vloer in het gangpad. De pijltjes wijzen de richting naar de diverse nooduitgangen. Interfoon. Dit zijn intercom-drukknopjes waarmee men kan bellen met cabinebemanning bij de diverse stations in de cabine. No smoking, etc. Met deze drukknopjes zet je de bekende niet roken en riemen vastmaken bordjes aan. Wipers. Dit zijn doodgewone ruitenwissers zoals bij u in de auto. Niet alleen bij regen, maar ook worden deze wipers gebruikt voor het opstijgen en landen. De ronde timer. Deze timer, ook wel de eierklok genoemd, wordt gebruikt voor verschillende doeleinden. Onder andere bijvoorbeeld de motorstarttijd in de gaten te houden. Alternate slats en flaps. Flaps, vleugelkleppen, die zijn erg belangrijk in een vliegtuig, vooral bij het landen. Bij deze Boeing 747, behalve dat de flaps hydraulisch en of pneumatisch functioneren, kan men ze ook middels een derde alternatief systeem naar buiten halen, via deze elektrische schakelaars, mocht alle 4 motoren zo zijn
uitgevallen. Overrotate. Overrotate is weer een ander systeem dat de vliegers hun aandacht trekt wanneer ze nagenoeg bezig zijn de neus van het vliegtuig te steil op te trekken. In zo'n geval kan de start de baan raken en beschadigd worden. Dit noemt men overrotatie. Stall warning. Indien de snelheid van het vliegtuig minder en minder wordt en de neus steiler en steiler naar boven gaat, verliezen de vleugel al hun draagkracht en dreigt het vliegtuig te vallen. Dit systeem laat een ratelend geluid horen en laat de stuurkolom ook hevig trillen om meteen aandacht te trekken dat het vliegtuig een zogenaamde stall nadert. Airspeed warning. Als het vliegtuig sneller gaat vliegen dan de toegestaande maximumsnelheid, dan krijg je meteen een kletterende waarschuwingssignaal te horen, opdat je meteen de snelheid vermindert. Nacelle anti-ice. Een systeem dat de rand van de motorkap en de binnenrand van de motoren verwarmt, hetzij op de grond of in de lucht, om ijsafzetting te voorkomen. Wing anti-ice. Ongeveer hetzelfde, maar dan op de voorste vleugelranden. IJsafzetting, vooral op de vleugels, is heel erg gevaarlijk, omdat dit de lift en de draagkracht vermindert. Vandaar deze preventie. Probe heat switches. Dit systeem voorkomt ijsformatie in de zogenaamde pitot-buizen, die met behulp van de snelheidsmeter de snelheid van het vliegtuig meten. Window heat. Ook de cockpitruiten worden verwarmd. Deze ruiten zijn erg dik en lijken op de bekende pompstation kogelvrije ruiten en hebben middenin een verwarmingsfilament die de ruiten niet alleen verwarmt tegen bevriezing, maar ook blijft de ruit een klein beetje flexibel, mocht een vogel hier tegenaan vliegen. Dit om te voorkomen dat de ruit niet meteen verbrijzelt. External lights. Nagenoeg de hele frontlinie hier, van schakelaars, behoren tot de vele externe verlichtingen. Zoals de landingslichten, de taxilichten, navigatielichten, het rode zwaailicht, logo, strobelichten enzovoorts. Magnetisch kompas, precies in het midden, een gewoon magnetisch kompas van hetzelfde type als in een doodgewoon sportvliegtuigje. Sommige vliegers noemen het alcoholkompas. En tot slot deze zwarte streep. Hij is door de vliegtuigbouwer gemarkeerd als ooghoogte referentie voor de piloten. Dus, of je lang of kort bent, eenmaal deze streep op ooghoogte, dan zit je zeker goed. Bedankt voor het kijken en tot een volgende aflevering van de BWK Paneel. Kilo 102, running 160, cleared ILS for next line. Running 160, cleared approach, flight, Kilo 102.